Het is een zeer speciaal moment en ik vraag om lof om het concours geopend te verklaren. Dames en heren, van harte welkom namens Oeterwijk. We beginnen nu weer aan een concours van 224, weer kampioen van Geleinder. We hebben er namelijk 1, 2, 3, 4, 5 categorieën. En die categorieën die bestaan uit scherpkoper, zwaarkoper, slagwerk, muzikaliteit en zo'n. Die kregen allemaal punten en die punten die werden dan opgeteld en zodoende komt de kampioen vanzelf uit. Er is van alles toegeslagen. Dat wil zeggen Polonaise en ze gaat achterin en dit en dat. Maak er maar een gezellige dag van en we gaan starten met Oeterwijk. Nou, we gaan nog niet gaan beginnen. Ik wil eerst even de jury aan hem voorstellen. Dit wordt niets minder als Lord Geurts. Tadaa! Ik noem hem My Sweet Lord. Ja, en niet vergeten, de volgende jury, de heer Van Wers. Ja. Weer 2 bepalen dan ook de punten die vergeven. Ja, en Ruud van Wers samen met Irene Lardy, die zijn ook lid van de jury. Ja. En die gaan ook heel erg kritisch kijken wat hier vanmiddag allemaal gebeurt. We hebben niet meer zoveel kapellen, maar we doen ons best met ons drieën om er nog iets van te maken. Goed, Ruud, kom naar boven. Want we hebben een speciale openingsact vandaag. En ja, moet je zien even dat ze Kessel hier nog veel horen. Ja, Ruud, het wordt een lastig verhaal dit jaar. Maar we zijn er goed gekomen en ja, vertel maar. Nou, op de eerste plaats, ook namens mij en de jury van harte welkom, hoor, ik zou zeggen, op de Super Bowl van de Geleinder Vassalopen, het kampioenschap. En daar liep ook echt weer in Amerika tussendoor artiesten bij de wedstrijd, dus het wordt een grandioos gebeuren. Ja, dit jaar ook weer een medaille, maar als ik dan zie dat het aantal kapelletjes een beetje achteruit kijkt, vind ik dat we geen bescherming moeten hebben, Bertha beschermd al van boven. En ja, daar hebben we toch maar in de servietje connecties heeft bent. En ze hebben goed aangeroepen van wij zo nu samen met Bertha dat kunnen dragen. En dat blijft dus een verrassing, ja, dat we toch voor ben hebben met die connecties boven en zeker voor onthullen. Wat dus ook de medaille is van dit jaar. De show van Bertha is nu de show van ta-da-da-da, ta-da! Geen rommel, ja! Maar dit is wel zo. Van harte en jongens. Ja, en nu wil ik Marise en Richie naar boven. Want om daar nog even iets extra's in het zonnetje te zetten. Zijn eerste grote hit. Dat horen natuurlijk Esther Lief Stijs en Kalk Plat eigenlijk. En we hebben als verrassing hebben we Marise en Richie. En die gaan een duet dat zingen. Daar komen ze. Ja, en start te beginnen. Goed. Het is zo lief verschijnt dat kan ik wat ik. Dan zien we ons nog even en zingen het hoe dat ik. Dan ik heb het nog.
debuut. Robbie kan weer rust en ze kan nog eens opnieuw. Maar als ze niet versteekt, dan kan ik nog tegen die. Dan zien we ons zo eigen en zeker goed en dik. Heren met bevuldeld dat de huurste überhaupt. Het alles soorten in bevlakte die ze dat beschouwt. Tot aanzien voor onderwijs, tot zij de kant verkeerd. Dan zit ik tegen iedereen, zo heb ze een keer meer. Want als ze niet verschijnt, dan kan ik nog tegen dik. Dan zien we ons zo eigen en zitten goed en dik. Dan is die kent de vol in een gekke bloei. Robbie kan weer rust en ze kan nog eens opnieuw. Maar als ze niet verschijnt, dan kan ik nog tegen die. Dan zien we ons zo eigen en zitten goed en dik. Al wordt de boulevard op die ons de members lang. En hutten en de toeters rennen al de gang. Ik weet niet wat die een gaat, maar die moet die je lijkt. De zon is lang, dat zeg ik nu direct. Want als ze niet verschijnt, dan kan ik nog tegen die. Dan zien we ons zo eigen en zitten goed en dik. Dan is die gekke vol in een gekke buurt. Robbie kan weer rust en ze kan nog eens opnieuw. Maar als ze niet verschijnt, dan kan ik nog tegen die. Dan zien we ons zo eigen en zitten goed en dik. Als ze niet verschijnt, dan kan ik nog tegen die. Dan zien we ons zo eigen en zitten goed en dik. Dan is die gekke vol in een gekke buurt. Robbie kan weer rust en ze kan nog eens opnieuw. Maar als ze niet verschijnt, dan kan ik nog tegen die. Dan zien we ons zo eigen en zitten goed en dik. Dan zien we ons zo eigen en zitten goed en dik. En een fijne vastelavond. Bedankt. Je moet even blijven staan. Anita, kom eens even. Ik zou denken dat het leuk is dat Ben de eerste medaille van Dick krijgt. Ja, en Ruud heeft een fantastisch mooi ontwerp gemaakt. En het hele leuke eraan is dat Ben heeft zelf op de medaille ook die medaille op. En er zit ook zijn eigen hoofd erop. Dus het grootste effect zit in de medaille. En dan dan bijvoorbeeld Stig, Richie en Marise hun medaille ophalen. En dames en heren, gewoon een kleine verrassing voor Ben, dus dankjewel Marie, Richie, en dan zit ik daar nog terug. En ik heb een unieke medaille.